Dit programma is mede mogelijk gemaakt door schminkspecialist, Wheeler en Vegersmeubelen. De Rood van L11 Alaaf is een vereniging in ontwikkeling. President Ruud en Alt-Prins Bart hebben nou hun eigen residentie. Daar ontvangen ze gans vastelovend vierend Limburg. Alleen zonder mij, Ire president Tom, fundament, baken en verlosser huurt het natuurlijk nooit wat. Welkom in het Vastelovenscafé. Dinsdag, nog een paar dagen, dan is het vastelovend. Vrijdag gaat het achtloos. Wat gisteren vrijdag doen eigenlijk? Ja, nog een beroep bevriedigen, hè? Wat is dat dan? Ja, dat is superleuk. En zoals een beroep gewoon, zeg maar. Ja. En dan maak ik niet wat ze dus over de boa om en de beste boa. Of ik zit nu te denken, cameraman, dat is misschien ook leuk. Ja. Ik krijg zo'n kleine theaterspelletjes op de straat, zeg maar. Ah, leuk idee toch een hele. Oh, wat heerlijk. Hey, vooral een beetje een historische uitzending met de jubilerende Foekenpotters. Volgens mij Stoltse Kloos. Zullen we hem maar naar binnen halen? Oké, zeker. daar kunnen we dan. Daar is er dan, daar is er dan, daar is er dan. De prins en de prinses. Daar is de prins met zijn elverrond. Hey, maak plaats voor de naam. En klatjes in de boog. Krijg een medaille over de scherpe pin. Ik ga eens kijken of ik met hem dansen kan. Een goed gespreksje, via puntje beer. En ach, wat een bevierd, en nu je prins nog keer. Vastelovend is ook denken aan het schminken. En gelukkig gaan voor Ingrid. Hey, Ingrid is in voor je. Ja, goedenavond, we zijn er weer. Dag 2, inspiratie, die borrel, denk ik. Ja. Het komt uit alle gaten voor ze zich maar voor kunnen stellen. Dat is goed, nooit. Hoi, wie het toe? Hoi, Ellen. En vind je het leuk om geschminkt te werden? Ja, zeker. Ja, maar dat is je lievelingskleur. Ik denk roze, maar dat is een gokje. Ja. Weet je dat ook roze? Het werd ook roze. Och roze. Het werd vooral heel veel kleur vandaag. Tweede gans palading. Ja, weer alle kleur van de regenboog. We gaan het 24 minuten hassen, hè? Applaus voor de schminkers! Hey! Het is langzaam een traditie in Werden. Een prinsenrooien. Wordt het bij u ook weer eens uitgekomen dat er andere kandidaten worden? Koen, Ja. Ja? Ja. waar wordt je de grootste concurrent? Wie het er? Quinn. Quinn, zou we daar even uitlachen op camera? Jammer, Quinn. Jij wordt bij dicht, Dinte. No. Noor, zullen we die ook goed lachen? Dat is de camera. Volgend jaar beter, Noor. Ik ken het altijd feestje. Hè? Hey, hier gaat prinsenrooien. Het is een ganse rij met kandidaten. Hè? En het Sunter gaat verholen de balken erbij. Want ja, dit is voor de socials. Hè? Hier kijk graag in de televisie meer. Dat moet allemaal online op die telefoontjes. Dus in de lengte gaat het nu gebeuren. Prinsenrooien. Laat die kandidaten zien. Kom maar op. Ook dit jaar hebben we weer een flinke stapel kandidaten. Wordt het prinses Mario 1? Of gaan we dit jaar dan eindelijk op zijn Frans? Hebben we een tomtom nodig om door te komen? Of holt Tezenbekker zijn prinsenpak uit de kas? Komen we voor de slumste? Of komen we toch totaal de andere kant op? Pakken we even zo deze pools? Willen we wat wilders? Of toch het geluk van Limburg? Het is tijd voor het prinsenrooien. Hoogheid Koen. Hoogheid Dinte. Wat een chique kandidaat aan het vieren. Hè? Ja. Ja, dat is Laatste Kezen, denk ik. Ja. Er zit geen Quinn bij je, hè? Nee. Ja, dat scheelt dan alweer. Ja. Je had tijdens het ganse filmpje uw verlag op hoog niveau. En waar gaat het weer? Lot op maar zien, waar is het? Frans. Is het Frans? Oh, Prins Frans de Isje, komende vrijdag de Prinsproclamatie. Mag een applaus voor Ede, Hoogheden, dankjewel. Prinsenrooien! Daar gaan we, 2, 3 en hoera, hoera, hoera. Voor ons leeft Limburgia. Hoera, hoera, hoera. Voor ons leeft Limburgia. Er gaat een kind, er gaat een mens. Iedereen wordt van gezag. Die gooie lus is als echte taal. Die klinkt door het sociëteitslokaal. Met onverslaagje kracht. Met onverslaagje kracht. Hoera, hoera, hoera. Voor ons leeft Limburgia.
Gratims volkslied wordt dat van de jubilerende Fouke-Potters. Hoe het gaat om 7 keer 11 jaar. Fouke-Pot, dat moeten we uitleggen. Dat is, Hugo Luiten van Slovense Historicus, dit instrumentje. Ja, dat is de Fouke-Pot. Dat is een pot, daar kun je feitelijk overal van maken. Dat maakt niet over. En dat trekken ze een varkensblaas, origineel overher. Wordt een gaten ingemaakt en dan gaat ze met een stek doorher. En dan krijg je een fompend, raspend, diep, basachtig geluid. Laten we even luisteren wie dat ding klinkt. Dat hamfer. Luister. Dat liggen, dat moest hebben, dat liggen. Wop, wop. Ja. Ik huur een beetje gedateerde muziek. Het is een oud ding, denk ik. Hè? Ja, het is een middeleeuws Slavisch instrument. Het kwam in de middeleeuwen al voor. Het heeft tot in de 20e eeuw echt ook als zodanig dienst gedaan. Dus dat mensen daar... Tegenwoordig is het helemaal verdwenen eigenlijk. Als je dat intikt op Google, op YouTube, Fouke-Pot, dan krijg je alleen maar filmpjes uit Brabant en uit Gelderland, uit Limburg nog niet één. Zelfs uit België, Spanje, Portugal, gans Europa eigenlijk, Italië, overal. Ja, en in Gratum dan. Het is tussen het jaar 1711. Het is vastenavond. De lui in Gratum op bloed te veel lepen ze toen nog waarschijnlijk. Die komen naar buiten met zo'n Fouke-Pot en dan hoeven ze net weer te oefenen weer. Ja, zo komt het op neer. Dat werd overal gebruikt, niet alleen in Gratum. Ik vind het wel heel erg leuk dat ze het in de tijd een naam gekozen hebben. Dat is eigenlijk een van de weinige namen in Limburg die echt die oude historie zeg maar, weer terug hebben gehaald. Dus wat dat betreft, daar mogen ze wel gerust op zijn. En het had wel een beetje wel grappig, want in Gratum had ze ook in dat volkslied, dat kwam uit 88. En in die tijd waren er ook een houtere muziekje in Gratum. En dat waren lui die zorgen dat een fanfare ergens rond en die hadden zich stekken uit de bos gehaald en deze op vuipen, zeg maar, een beetje geluid nabootsen. Dat houtere muziek is groter zielen gegaan, daar kwam een echte fanfare. Maar dat ook dat Fouke-Pot-idee. Iedereen moet dat kunnen metdoen. Dat was het idee erachter eigenlijk. Zo'n Fouke-Pot. Dat kostte niks, dat kost iedereen maken. Iedereen kon ze bespelen. Daar hoeft ze geen 12 jaar muziekschool te doen. Dus dat was het idee erachter. Is er misschien nog een andere Limburgse vereniging op zoek naar een naam? Zitten er nog instrumenten uit deze categorie die ze zouden kennen gebruiken? Nou ja, uit deze categorie. In feite was dit het enige instrument wat ze echt zo maakten. De rest, alles wat herrie maakt, de ketelmuziek, zeg maar. Hè. Dus overal op ketelen houden, verzetten, trek de lijn maar op. En dan liggen er instrumenten zat in feite. Werd ook wel lekker bij een ketelgericht gebruikt. Ja, in stijl is er nog een overblijfsel van. Lokale misstanden aan de kaak gesteld werden. En dat werd ook altijd met een hoop herrie en een hoop bombarie gedaan. En de Fouke-Pot had daar ook een... Die had namelijk ook nog een, zullen we maar zeggen, seksuele connotatie. Die kennen de kiekers ongetwijfeld zelf. We zien het allemaal vuur als Hugo, ja, geen enkel probleem. Goed, tot slot, de Fouke-Potters Gratum had dus het unieks. Is er nog geld uit te peuren bij de provincie of zo? Ja, als die de enige plaats zijn waar dat de Fouke-Pot nog überhaupt in ieder geval een woord nog dan zou je zeggen van hou eens op de kist bij de provincie, gang dan eens met de Fouke-Pot onder de raam staan bij de gouverneur, dan moet geld uit te houden zijn en dan zou je zeggen dan laten we gewoon op de Fouke-Pot vervolgens. Want zo'n beeldje dat maakt geen geluid natuurlijk. Echte Fouke-Pot. Ja, jongens, er had geen unieks in handen. Applaus voor Hugo Luiten, dankjewel. Joop Aarts zoekt leedjes niet per se met Fouke-Pot, maar wel met een randje. Ken het nog of ken het net meer? Zeg, je gaat er niet echt zingen met Asperge Piepers. Zeker wel, zeg maar door! Hey, zien ze de Asperge Piepers? Is het een lever met de kluten en het stuk niet naar zijn moord? Zeg maar op, zeg maar op. Ik vind het eigenlijk leuk. Ja, ik ben hier ook wel van gecharmeerd. Ik vind hier weinig mis mee. Ik bedoel, ze zeggen helemaal niks geks. Ze stoten nemens voor de kop dingen. Sekste Patsy, dat wel lekker, ja. Met een vrouw het hallo. Zeg maar op, zeg maar op. Ja, oh. Het is een beetje platvloers, maar het is gewoon ook de humor van die mannen. Ja, als je dat wegleert, ja, dan zijn het de aspergepiepers niet meer. Ik ben het wachten op de reden dat hij ze ertussen zit. Wat ken je het? Links de Esten na het gedrukt, lepel met de brood. Zet maar op, zet maar op, zet maar op. Als je nu tegenwoordig zoiets wat op televisie allemaal in praatprogramma's voor een taalgebruik wordt gebruikt, dan zeg ik ja,
Zeg ik een beetje tegenstrijdig ook. Hè. Enerzijds zijn we grensoverschrijdend aan het afkappen en anderzijds zijn we het taalgebruik, daar lachen we ons kapot met. Het hele idee dat ze nu garen niet meer zo gaat zoals kunnen maken in een liedje, dat geeft me echt wel te weten. Kijk, mensen, ik hoop niet dat wij hier in Limburg zo'n Brabantse liedjes allemaal gaan krijgen qua tekst. Maar ik vind dit hartstikke leuk liedje. Ik moet er wel om lachen eigenlijk. En dan een beetje wat kritiek erin doen, wat dingetjes. Ja, dat moet een beetje spritsig zien, een beetje scheuren als het kan. En dat vind ik vast te lachen. Het UMRO-budget klotst hij tegen de plinten. Dit is de Samba Telequiz. Voor fantastische prijzen in het Vastelovenscafé. Het principe is simpel. Er zijn 2 mogelijke antwoorden op de vragen die je stelt. Of het antwoord sambafoon of het antwoord telefoon. Gewoon de ganse café vragen om te gaan stoven de Samba Telequiz. Als ze het antwoord namelijk fout, dan gaan ze zitten. 1 minuut 11 spelen voor en onze erepresident. De hult de type bij. Zet hem maar aan, Tom. Dat kennen we beginnen met de eerste vraag. 7 keer 11 Foukepoters, 6 keer 11 hoed, gevierd met een documentaire serie. Wat wordt de titel van de serie? Is het sambafoon vastelovend in gratum, telefoon? Dit gaat nooit kapot. Laat maar zien het antwoord. Sambafoon of telefoon? Hans, volgens mij allemaal goed. Sambafoon is het goede antwoord. En nu met telefoon nog gaan zitten. Er wordt ook een jubileumwandeling doen. Wie lang wordt de route? Wordt het sambafoon 1100 meter of telefoon langer? Telefoon is het goede antwoord. 6 keer 1100 plus 6 keer 110, 6 keer 11 meter. Zo gaat het worden. Langer dus. Roel is snoeprins bij de Foukepoters. Weer wordt dat in 2024. Sambafoon Bert, telefoon Jan Willem. Ja, dat is twijfel. Het goede antwoord is sambafoon Bert. De telefoons gaan zetten. Ik ga nog tijd voor een vraag. Ja, ik geloof het wel. De eerste prins in de historie van de Foukepoters. Wie hoort hij? Sambafoon Tjeu of telefoon Jan? Het goede antwoord is telefoon Jan. Dus de jeus die kennen gaan zetten, de sambafoons. Even kijken of we hadden opgelet. De laatste vraag. Het gaat om volkslied uit welk jaar? Sambafoon 1815 en telefoon 1880. Het goede antwoord is telefoon. Nee, sambafoon. 1815 is foutje. 1880. Halleluja, prijs. Proficiat, dat wordt een Samba Telequiz. Hey! Audrey Vossen uit Bun is erbij. De 11e Einzelganger-optocht met hoofdvaste. Smiddags 2 uur live vanuit Landgraaf. Kent zich nog even inschrijven, moet ze gauw naar de site l1.nl. Goed, voor een feestje te vieren bij de Foukepoters. Dat houdt misschien al begrepen. Dus even met de jubileumprins kallen, met Roel en met Bob Vos, mag ik dat zo zeggen? Zeker. Alsjeblieft. Welkom, jongens, pak ik de microfoon erbij. Jubileumprins weer. Dat moest ik het voor doen. Of heeft ze ervoor gevraagd, wie geeft dat in gratum? Daar werd ze weer gebeld gewoon. Wie belde dich? In eerste instantie Wil, van de Prinsencommissie en Bob op de achtergrond. En om daar nooit gesprek wel over. Oké, dus ze hadden een beetje moeten doen, begrepen. Bij Wil zei ze nog net meteen ja. Ja, dat klopt. Klopt. We waren naar de huwelijksreis, dus ze waren getrouwd op vrijdag en op maandag waren we op huwelijksreis. En dan moesten we meteen in de andere modus weer om door te gaan om jubileumprins te kennen. Ja, ik kies ook alles in één keer over degene, jong. Hoe ze maar gehad hebben, toch? Ja, dat is het wel gehad, dat is waar. Zo'n jubileumjaar zelfs op gratum, het is uitpakken, hè? Dat is zeker goed pakken en dat is ook veel werk, maar dat is er ook het voor terug. We proberen het nodige in het dorp te brengen. We hebben een puzzelhoed gebracht, daar komt nog een poster aan. We hebben een nieuwe vlag en we hebben een gans jubileumweekend al achter de rug. Ja. Nou ja, dat mocht er zijn, zou je denken. En nu zijn we op aan het gaan naar de vastelovend, ja. Want daar zetten we ook nog een extra tentje bij. Ja, want het jubileumweekend, dat wordt echt geweldig, hè? Gekke hoes wordt dat, hè? Dat wil ze niet weten. Ja, dat wil ze niet goed, weten. Ja, dat wil ze niet weten. 3 dagen feest. Geweldige receptie, een jubileumcafé met een fantastische buurt van Gert Frenke en fantastische artiesten op zaterdagavond. Nee, dat was echt goed. Ja, jubileumprins. Betekent het voor dich ook nog het extra's eigenlijk? Of is het zo wie alle prinsen dat had gehad? Ja, wat extra's. Normaal gesproken komt ze ook niet hier terecht. Hè, dus dit is al een extra. We gaan nog een keer naar een iets minder Limburgse aan de reer. Oh. En,
Het gaat meer regionaal, dus, maar we hebben van alles en nog moeten pakken, ja. Ja, ik hoop dat hij nooit werd opgenomen. Dan kan ze nog lachen, hè? Ja, precies. Ja, precies. Hey, dan gaat de vastelovend bij je rollen. Kies je dan, omdat het een jubileumjaar is, bijvoorbeeld meer andere verenigingen lu over de vloer, of valt dat wel met? Nee, dat is zeker zo. Normaal gesproken hebben wij een receptie voor het dorp. En daar houden we het ook bij, omdat wij echt zijn van het vastelovend vieren in het dorp. Maar bij een jubileum pakken we uit en dan krijgen we allerlei zusterverenigingen op bezoek. En dus dat is extra. En daarnaast proberen wij in alle gewone activiteiten ook extra dingen te brengen. Zo wie gaat extra artiesten of gaat bijzonders. Ja. Dus we proberen datgene, maar ik wil nog niet te veel verrooien voor de lu, want het is nog even. Ja, precies. Maar we proberen van het wat al schoon is, nog net gaat schoner te maken. Ooit is het voorbij, hè? Dan moest ze weer aftreden en dan is ze weer gewoon rol. De deur gaat hem lup en geen kiek eigenlijk. En dan is er voor dich nog gaat oud-prinsen, dat soort dingen. Wie zit er bij je? Ja, op het moment dat ik nu je prins uit gaat komen, dan werd hem echt de vraag gesteld bij de oud-prinsenclub wil komen. En dan, ja goed, dan zal ik op dat moment wel het antwoord op de vraag geven. Dat weten ze nog niet. En ik ook nog niet. Ja, laat ze dich ook weer lekker overhalen. Even laten weten natuurlijk. Ja, dat zeker. Eerst nu genieten van de Wasselov en nu het wachten uit. Tot slot, Fors Bob. Deze vereniging moet richting de 8x11. Hè? Dat is nu eenmaal zo. Hè? Wie gaan ze dat doen? Wat is er voor nodig? Gewoon het enthousiasme van de lu. Want wij maken geen vastelovend, dat doen ze met het hele dorp samen. En als we dat kunnen blijven doen, dan redden we die 8x11 redden we gemakkelijk. Ja. Nou, wint de lu nu keihard voor je klappen, dan gaat dat lukken. Dankjewel en proficiat met het jubileum. Dank je. Goed zo, jongens. We zien nog niet eens op de helft. Het was pas wagen de macht 12. Ik koek was met die muts dat wetste. Maar niet de prins tegen was laatste. Zie stond misschien lik voor de trein. Dus zing dit liedje met ons mee. Zing mee, ja zing dit liedje mee. Dit is het goede optochtlied. Want de optocht stopt nog niet. En dit gaat in festivalen. Wat ging met ons dit liedje brullen. Dit is het goede optochtlied. En de optocht stopt nog niet. En als je stom blijft, maak je kans dat je de optocht toch nog ziet. Er gaan al heel veel mensen weg. Nou ja, dan hebben die toch pech. Ze zien de hekken weg dragen. Dan komt er zeker een grote wagen. Dat gaat het deurt al dik een oor om de ju. Maar trek dit optocht door. Ja, door. Dan trekt dit optocht door. Dit is het goede optochtlied. Jazeker. Want dit optocht stopt nog niet. Nog lang niet. En dit gaat in festivalen. Moet wie met ons dit liedje brullen. Dit is het goede optochtlied. Nee, de optocht stopt nog niet. En als je stom blijft, mag je kans dat je dit optocht toch nog ziet. Toen wordt het stil. Het is heel stil op stroot en leeg. Toch zien gaan wagens op de weg. Wie stond hij uit ons neus te vreten? Ze zien ons volleges mich vergeten. Kijk door dit bord, wacht morgen, jem allemaal. Wie stond verkeerd, dit is het fan, de optocht van het fan. Dit is het grote optochtlied, ja zeker. Op de optocht stopt nog niet. En dit gaat in festivalen. Moet je met ons dit liedje brullen. Dit is het goede optochtlied. Nee, de optocht stopt nog niet. En als je stom blijft, maak je kans dat je dit optocht toch nog ziet. Nee, de optocht stopt nog
Judith Kuipers is in de ganse provincie om die krummeltjes vastgelovend schupke kwespelke op te vegen. Dit is Sianne uit Neer. Ze is zwanger. Wat voor andere vrouwen vooral een fijne tijd is voor haar vooral spannend. Dat is een oog niet, hè? Of wel? Nee, dat dacht ik wel. Als je nou denkt, waar ken ik haar ook alweer van? Nou, hiervan. Springlevend, waarmee ze al in menig LVK-finale stond. Hoewel ze nog steeds graag vastelovend viert, kreeg het feest voor haar en haar man een andere betekenis. Toen ze 5 jaar geleden op carnavalszondag beviel van het stilgeboren dochtertje Lot. Ik weet nog dat ik inderdaad in Bos in Maastricht weer ligt dan ingeleid. En wij zijn daar naartoe gegaan en je hebt dan nog inderdaad, in het begin ging het allemaal redelijk langzaam, het had best wel lang geduurd. Dan heb ik nog de boetzitting gekeken inderdaad, want dat was dus, dat was zaterdag. En we zijn carnavalsmaandag zijn we dus inderdaad nog eens gereden met alleen zo de carnavalsmuziek nog wel aanstaan, maar ja, wel met een duet kindje op die school inderdaad. Ja, het is het bericht van het is echt niet oké. Ik is geleid werden en het moment dat ze hier komen, het wel nog een aantal dagen tussen. Dus ja, voor het regelen en zo ook wel weer fijn en ook voor het landen, zeg maar. Dat is toch ook een beetje aan het idee kunnen wennen, zeg maar. Ja. Maar het voelde voor ons allebei gewoon heel fijn om dus wel heel dicht bij ons te hebben. Dus we hebben ook echt inderdaad, toen we van de bed gingen, hebben we met naar boven genomen en smiddags met de honger. En ja, dat we toch inderdaad wat we hier haaien, dat ook zoveel mogelijk echt bij ons gehad, zeg maar. Ja, ook echt nog gewoon lekker bij ons gelach zoals net wie ze met een levend kindje ook thuis. En inderdaad alleen dan, natuurlijk niet levend, maar ja. Ja, het echte besef is denk ik pas gekomen ook bij dat Kiki geboren is. Gewoon dat ze toen echt zo inderdaad van dat eigenlijk baas weet hij moeten zien, zeg maar. Ik denk dat ik gewoon echt even ook nodig heb gehad om te wennen aan Kiki, zeg maar. Dat ik heel erg bang was van ik moet ook weer afgeven daar, zeg maar. Ik vind dat ik echt aan het oppassen was, zeg maar, op mijn kindje in plaats van dat ik echt dacht van dit is helemaal van mij. Het is gewoon lopen wie het gelopen is. En op een gegeven moment geeft ze wel een plekje aan, dus dat is ook weer oké. Behoor je dat wel inderdaad zo onder ons een beetje leven inderdaad. Voor ons hield ze er wel heel goed bij. Het is ongelooflijk. Ze kunnen nog overal, onze Judith. Ingrid, 24 minuten zitten erop. Het is verdig. Is het af? Het is af. Oh, had je het zelf ook al gezien? Nee. Oh, aan voor de spiegel, Ingrid? Nee? Oh, je bent gezocht. Ik kan het alvast recenseren. De roos wat ze hem gevraagd had, ze zit erin. Met een beetje blauw en zo. Ja, dat is fijn. Oh, wauw. Ja, heel mooi geworden. Ben je er blij mee? Ja, heel blij. Hoorlaktruven recht opslopen. Mogen we applaus voor de speakers alsjeblieft? Ja, zeker. Gratum. Dit was het jubileum Vastelovenscafé. Ik wil je hartstikke bedanken voor het komen en een fantastische Vasteloven. Dankjewel hè. En tot de volgende keer. We zijn tot morgen weer. Oh yeah! Dankjewel. Zo, hè? De koeienbel die staat centraal in heel veel vastelovensrituelen door gans Europa. In verschillende landen hebben ze broederschappen die menselijke kuddes vormen, die ieder 4 jaar losgelaten werden om aan de hand van ritmische bewegingen de wintervirussen weg te jagen. In Italië, in Kroatië, in Zwitserland, Oostenrijk en zelfs in Bulgarije trekken gekleurde harlekijnen snoert men allemaal bellen van dorp tot dorp. Dat herrie maken met instrumenten of met die stum past dus bij onze vastelovend, maar ook bij allerlei voorjaarstradities in gans Europa. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door schminkspecialist, Wheeler en Vegersmeubelen.